dus ook een beetje schoonmaken. Kom maar binnen. Goeiedag. Hallo. Goeiedag. Kom maar binnen, hallo. Ik kom voor de sollicitatie, dus. Dat ik dit mee mag maken. Nou. Want ik ken u van de televisie. Nou, blij dat ik ook kom, al zo snel. Ja, ik ben wel een beetje dat ik nerveus ben, hoor. Dat ik een beetje zit te trillen. Dat je bij iemand bent die beroemd is, dat schoon gaat maken. Daar gaat het om. Ik heb trouwens wat leuks voor u meegebracht. Ja. Dat is zo leuk. Ik was namelijk bij iemand anders. Die had allemaal zijn kamerplanten. Vond ik schitterend gezien. Oh, weer kamerplanten. Maar in één hoek kijkten ze. En ik dacht, dat kan je beter hebben. U bent ook een druk mens. Nou, bedankt. Dat ik druk ben, hoef ik geen water te geven. Dus. Nou, steek maar van wat u wil zeggen. Dan ga ik wel antwoord geven. Kun je het een beetje vinden, Beb? Of tenminste, mag ik Beb zeggen? Mevrouw Lachenbek is het, hè? Kijk, wat het is, mevrouw, u mag alles tegen mij zeggen. Dus, mijn vader zei vroeger altijd aan guppekappie. Mijn moeder zei vroeger altijd, rotmakkel. Maar dat kwam omdat, zei mijn moeder zo ook. Dus, daar kan ze niks aan doen. Alle Bettina ken ook, want dat is eigenlijk hoe ik gedoopt ben. Dus ik ben ook nog eens een keer gedoopt. Heel veel woorden. Dus je kon het dan een beetje vinden? Ja, een beetje vinden. Ik kon het helemaal vinden. Omdat je ziet het uit de vetten. En iedereen weet waar mevrouw Schouten herself woont natuurlijk. Want u bent beroemd. Je hebt dus wel zin om hier te werken. Zin? Om hier ook te werken? Ik kan er niet verslapen, echt gewoon niet. Dat ik het in de krant zou staan. En toen zei Teun, mijn buurman, want hij kan het allemaal. Hij zegt, zij is van televisie. Hij daar kan werken. Dan kan je al, dus dit is mijn grootste droom. Ik hier kan werken. Ja, en het is mijn hobby. Ik wil alles schoon. Alles schoon. Waar heb je hiervoor gewerkt? Waar heb ik aan mijn gewerkt? Je werk over. Hè? Heb je daar ook getuigschriften van of referenties? Nee. Ik ben eens één keer was ik getuige. Dat was toen met, dan moest ik voor de rechtszaal. Maar dat was toen met mijn buurman Teun. Die had iets van dat witte boeien. Maar dat was ik getuige. Maar dat heb ik op schrift. Dat hebben ze op schrift. Maar meer niet. Kan ik iemand bellen te horen? Hoe je gewerkt hebt? Je kan altijd allemaal mensen bellen van dat ik heb gewerkt, maar dat kan je beter niet doen. Want dan zijn ze druk. Zo. En dan hebben ze geen tijd en dan zeggen ze soms verkeerde dingen. Dus ja, beter dan niet. Maar ze waren wel tevreden over je? Ja, werken zit in mijn hele... Alles in mijn hele lijf, je lichaam zit het eigenlijk. Je hebt er zin in, hè? Ik kan niet wachten. Nou, Beb, dan moet je maar eens beginnen bij ons, hè? Waar zou ik beginnen? Kun je aanstaande maandag al beginnen? Schitterend! Nee, daar ben ik blij om. Maar ik heb ook, want Teun, dat is dan... die regelt al mijn zaken. Maar die wil zo graag een handtekening van u. Als u een handtekening, omdat u zo beroemd bent. Dus als u hier even wil tekenen, dan kan ik erboven, kan ik er zelf iets bij kleuren of zo. Ja, hartstikke goed. Ja, goed. Ja, god ik. Leuk wijpen nu hoor. Ja, één keer in de week, twee keer in de week. We kunnen het gezellig hebben samen. Kan ook. Echt. Dus, daar had ik maar. Ja. Top. Ik heb die baan. Ze was, ach wat was ze blij dat ze mij zag. Helemaal. En ik had gelijk later een Teun had ik getrek. Hij zei, dan moet je laten tekenen dat je er nooit meer vanaf kan. Kijk, en heb ik gezegd, geef een handtekening en heb ik hier. Overeenkomst van opdracht van Ine van Schouten. Gij zult schoonmaken, alle gaten en kiertjes en goed en slecht en goed betalen. Goed, ik kan nou niet meer slapen.